Ligt het nou aan mij of vliegt dat ding? Goedemiddag allemaal en welkom terug bij een nieuwe aflevering van Let's Play Final Fantasy 9. Ik ben er weer, jullie enige echte shape. In de vorige aflevering hebben wij een beetje door de equipment zitten rommelen. We hebben nieuwe equipment kunnen vinden en kopen. We hebben nieuwe aanvallen geleerd. En zijn we bij een secret dorpje geweest waar we het een en ander konden vinden. Daar houdt het eigenlijk praktisch mee op. We zijn in deze aflevering bij Ibsen's Castle aangekomen. Laten we daar maar naar binnen gaan zonder enig op te houden. Is dit het oude kasteel waar Hilda ons heeft over verteld? Wat een raar uitziend plekje. Het lijkt wel alsof dat het ondersteboven is of zo. Sorry. Word er winderig van. Goed, ik neem 3 met jullie mee en de rest die beveiligen deze plek. Hey, Zepi. Ja, waar is het, Destiny? Ik werk alleen. Altijd al gedaan. En zou ik ook altijd doen. Ik weet niet hoe dat je echt een heel die doodgewichten met je mee wil nemen. Wat is je punt? Ik zeg alleen werken, dat is veel beter. Een team serieus hetzelfde laten zien. Hilda zei dat er een of andere sleutel daar binnen is om de ziel te breken, of niet dan? De zegel. Ja, dat vergeet ik nou nooit meer. Ja. Laten we eens kijken wie het eerste vindt. Ik ga alleen, natuurlijk. En jij gaat met wie dat je ook wilt. Destiny! Jij zelf een stomme sukkel! Rustig aan, Roosbak. Maar. Maakt niet uit wat we zeggen, hij gaat toch wel, dus laat maar. Ga maar, Destiny. Go all by yourself. Ik weet niet waar je aan zit te denken, maar als dat is wat je wil, prima. Ik zal het op je grafsteen zetten. Wil jij niet iemand die overal het mee eens is? Nou, ik zie je straks wel. Weet je dit wel zeker, Zepi? Ja, wat kan ik doen? Ik bedoel, kan niet veranderen hoe dat hij denkt. Laten we gewoon gaan. We zullen Destiny even verslaan in zijn eigen game. Oké, dus omdat Destiny nou weg is, denk ik dat ik Leroy mee ga nemen. Omdat ja, Destiny is eigenlijk een warrior. En de rest zijn allemaal nog mages. En ja, de touwen wil ik eigenlijk best wel bij me houden. Dus laten we Leroy met ons meenemen. En dan kunnen we eventjes kijken nog even snel door zijn equipment. Diamond Sword. Ragnarok, wow. Shock en Thunderslash. Laia Strike. Damn, jij kan veel leren. Ja, het nadeel is dus... Oh, dit is zo vervelend. Het nadeel is... Dit kasteel is ondersteboven. Dit betekent dat jouw warriors... zijn zwakste item moeten equippen. De zwakste aanval. Voor de mages geldt dat absoluut niet, want die doen geen melee aanval. Maar hier zou dat dus willen zeggen dat ik de broadsword moet equippen. Ik ga gewoon de ability points gebruiken en... Ja, Leroy die gaat dan maar weinig aanvalkracht doen, maar... Ik heb geen andere keus. Dus jij doet Aquarius er nog even bij. Autoflow ben je aan het leren. Hebben we hier nog iets leuks? Wat is dit? Stonekiller. Lekker belangrijk. Doe maar Genji armor. Body temp en geen mist. Oké. Prima. Even bij jouw abilities even kijken. HP plus. Counter. Hebben we niet iets anders waar we jou kunnen even geven? Doe maar even Bright Eyes, just in case. Body temp. Had ik jou ook nog counter gegeven of... Ja, jij hebt ook counter aanstaan. Waarom heb je counter aanstaan? Ja, dat heb je nog niet 1 keer gebruikt. Auto life of auto reflex zou wel handig zijn, maar... ik denk dat ik heel eventjes voor Bright Eyes ga, Jelly ga... En daar houdt mee op. Goed. Nou, dus ja, Zepi die kan goed melee aanval doen. Leroy, omdat hij een sterk wapen heeft geëquipt, zal dus minder gaan doen. En we moeten dus, zeg maar, Destiny zien te stoppen in zijn eigen spel. Maar goed, dit is dus Ibsen's Castle. Hoeveel gaan we dit deuntje nog horen? Goed, nou, om gelijk te beginnen aan de linkerkant, sorry. Daar vinden we gelijk de dagger. En dat is eigenlijk al een hint die jou vertelt dat je hier dus, zeg maar, alle oude stuff wil hebben. Een Aquarius en onze eerste random encounter.
Wat komen we tegen? Oh. Dat beest van... dat gezicht, die smaak van dat beest is gewoon geweldig. Als je gaat zien, attack. We hebben dus een zwak zwaard bij Zepi en een sterk zwaard bij Leroy. Je ziet dat mijn zwakke zwaard 1700 doet. En het sterke zwaard doet maar 172. Dat is dus zeg maar waar ik jullie wel voor wou schreeuwen. Doe maar eventjes een Ramu en doe ik jij eventjes Tundaga erbovenop. Dus ja, zo willen we eigenlijk constant vijanden gaan verslaan met zo min mogelijk AP. Maar ja, het nadeel is, Leroy die heeft veel te leren. En daarom heb ik dus gewoon gezegd van, nou Leroy... Recharge. Makes all near dead party members attack. Nou, niemand is near dead. Magic break, armor break, mind strike. Ja, dat is het verschil tussen mijn AP en jouw AP, dus... Leroy wordt eigenlijk een beetje, zeg maar nou wel, inderdaad een beetje een, ja... meelopertje voor Ability Points. Hij zal niet echt veel schade doen. Maar ja, we hebben hem al beslagen, dus dat komt wel goed. Yay! Goed. Nou ja, we krijgen hier zeker veel... Heb jij wel Ability Up... jij moet Ability Up... Anders word ik gek. Anders word ik echt gek. Met jou... sterke, niet sterke aanvallen. Even kijken, Ability Up. Oké, even maar. Gelukkig. Oké, nou, we hebben dat kistje daar. En de enige plek waar we nou naartoe kunnen gaan is hier deze deur door. En dan komen we hier een moedel tegen. Namelijk Kumol. Nou, Kumol die wou nog een brief hebben. Dus we hebben een brief. Wat raar hier. We hebben een brief. Ik weet niet wat erin stond. Boeit me ook heel erg weinig. Dus je kunt Magnet Central niet alleen als je een Chocobo hebt. Nou, dat zal wel leuk zijn. Wil jij ook nog een briefje sturen? Je hebt geen brief. Je hebt geen brief. Wat verkoop jij? Je koopt al die oude rommel, of niet? Dat is altijd handig eigenlijk, oude rommel inslaan. Dingen die kosten ook helemaal niks. Needle fork. Het is namelijk handig met het combineren van. En kai... Nee, ik heb overal wel wat van. Goed. Want het is namelijk ook heel erg belangrijk dat we wel ervoor zorgen dat we dus, geld inzamelen. Want we hebben dadelijk weer heel veel dingen te kopen. Dus, goed. Is hetzelfde vijand of nieuwe vijand? Nieuwe vijand. Oké, we hebben hier dus zeg maar een... ja, deze, ze hebben allemaal hebben ze wel iets eigenlijk. Dus ik heb water nog niet laten zien. Deze is dus zeg maar de Agarus. Dat is degene die we nu zoveel mogelijk willen aanvallen. Die andere, die Gargoyle, die zal bijna geen schade nou krijgen... totdat zeg maar de Gargoyle tot leven wordt gewekt door dat beest zelf. Krijgt ze daar de kans voor? Ik ben bang voor wel. Ja, Rise. Dammit. Oké, nou is dat beest dus ook tot leven. Wat leuk. Nou ja, maakt niet zo uit. Hadouken, zie mij veel schade doen. En Taulig, waarom heb jij zoveel schade? Ik heb water beide. Oké, nou dat ene beest is al dood. Zelda, dan moet eigenlijk toch wel eventjes... Lijkt me eigenlijk niet verkeerd dat Zelda dadelijk begint met... healen. Is niet meer nodig, oké. Kijk, magische spreuken, daar wil je nog steeds de sterkste spreuken van gebruiken. Want gebruik je fire of zo. Dat doet bijna helemaal geen schade, dus daar wil je wel voor uitkijken. Oké, autofloat, gemist, die heb je geleerd. Tijd voor nieuwe equipment voor Leroy. Mooi. Nou, natuurlijk hebben we hier ook weer heel erg veel levels mee omhoog. Dat is alleen maar gunstig. Die muziekje die is sowieso raar op mijn lijn kan. Body temp gemist. Je bent body temp dubbel aan het leren. Je mag hier iets nieuws hebben. Eerst even kijken. Aquarius, hier ben je al aan het leren. Wat is dit? Auto haste en... auto potion. De meeste die hebben het al. Leer het maar! See you, Viker. Oké, nou je hebt nou 5 ability points openstaan. Add status heat. We gaan het ook proberen. Misschien word je nog nuttig. Heel misschien. Goed, kistje. Ik wil een kistje. Ik wil een kistje. Ik wil een kistje. Dat zit erin. Cat's Claws, ja. Heel erg handig om mij Destiny's wapens te geven, terwijl dat Destiny er helemaal alleen vandoor is gegaan. Oké, dan denk je dus wij eigenlijk van, hey, hier moet ik omhoog. Kan niet. Dan ga je een of ander raar ding doen. Dan ga je helemaal raar doen. Je moet hier naar beneden toe. De reden waarom is... Dat is de route waar we naartoe moeten lopen, dacht je anders. Ja. Ik moet wel zeggen, het is wel een apart kasteel eigenlijk, als je zo weer aan het rondkijken bent.
Dat kistje daar, daar kunnen we nog niet naartoe. Daar zit een ketting in de weg. Daar mogen we niet omheen lopen. Random encounter weer. Hey, nieuwe vijand. De dubbelwolfback hier. Weet ik veel. Dat is een vuurbeest, dus ik ga gewoon zoveel mogelijk water gebruiken. Laten we de Leviathan gebruiken. Misschien Sword Magic misschien wat meer schade kan doen. Hier moet je kijken, bijna 4000 schade. Like. Tsunami! Ik vind het nog steeds grappig hoe dat er gewoon een totale bloedgolf, totaal uit het niks, over hem heen gaat. En tot de rest van de party members niet geraakt worden. Oh, hij is opgeslagen. Wauw, dat ging snel. Dus ja, niet zo'n sterke vijand. Nou ja. Vuurtjes uitgeblust. Oké, okay, body temp geleerd. De anderen die hadden ook weer van alles geleerd. Lekker belangrijk. Want Leroy die is een beetje underleveled op dit moment. Dus die gaan we daar eventjes bij helpen. En dan zit ik te twijfelen. Want Leroy is eigenlijk ook een hele goede party member om bij je te hebben. Je hebt hier alles al geleerd. Zinloos. Oké, okay, dan gaan we gewoon weer de ladder op en gaan we gewoon de weg volgen zoals dat we moeten volgen. Even kijken. Echt, dit hele huis dat lijkt ondersteboven, achterstevoren, links en rechts. Maar goed, we hebben nou 3 nieuwe vijanden gehad. Er zit nog 1 vijand in, die zit op een specifieke plek. Ja, want deze hebben we al gehad. Ik zie jullie in een seconde. Oké, okay, ondertussen kan onze shape kan autolife leren. Dat is wel, of ja, leren gebruiken. Dat is wel handig, want die heeft 1 ability point erbij gekregen. Dus nu heb ik die andere 2 maar uitgezet. Waardoor dat we dus nou sneller, zeg maar, autolife kunnen gebruiken. In geval van nood, altijd handig. Oh, je echt. Serieus? Serieus? Niet. Nee. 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 Tel. Ik haat je. Ik hierbij officieel verklaar dat ik je haat. Dit is gewoon een middelvinger van het spel. Kijk eens, meest overpowered trans, gefeliciteerd, krijg je niet. Mag niet. Goed, laten we nog sterkere zwaard gaan equippen, want we weten zo goed dat dat werkt. Kijk, jij was klaar, hè? Ja. Laten we de Runeblade maar gebruiken. Light Strike. Geen idee wat het doet. Misschien doet het wel wat damage in plaats van een gewone aanval. Ik weet het gewoon niet. Ik ben nou echt boos. Ik ben gewoon echt... Ja, kom. Trant. Krijg je niet. Oeh, wat een dolof. Moet je nou eens naar beneden toe? Ik weet niet meer. Of moeten we nou eens naar boven toe? Ik ben verdwaald nu al. Oké, okay, terug naar boven. Misschien... Nee, dat is daar. Ik wil eerst rechts. Kijk waar je zit. Kistje, mooi. Broodsoort. Ja, dat weten we. Dat is het zwart van Leroy. Maar het probleem is, leren wordt nog stuf leren. Ah! Oké, nou, wat zit er hier aan de linkerkant? Ik heb echt een flauw idee waar ik naartoe ga, jongens. Ah, kistje. Altijd handig. Oké, okay, dus dit was eigenlijk allemaal alleen maar javelin. Dat is een javelin. Oh, dat is Wilma B's wapen, als ik me niet vergis. Als je Wilma B hebt gekozen. Dus, ja. Dus, dat zijn eigenlijk allemaal van die wapens die... Kunnen we trouwens nog verder omhoog? Dat weet ik niet. Volgens mij niet hoor. Dat moment wanneer dat je telefoon gaat rinkelen. Oké, sorry. Hele slechte grap, even tussendoor. Goed, we moeten dus naar beneden toe. We moeten die kant op. Fijn dat ik eerst even boven heb gekeken, want anders had ik dat gewoon gemist. Nou ja, het zijn niet echt belangrijke items die je hier... Belangrijke items... Jeetje, ik kan nog spreken vandaag. Maar het zijn niet echt belangrijke items die je dus, zeg maar, hier vindt. Het zijn echt beginnerwapens. Maar ja, soms zijn die nog wel nodig om te sinten. En die deur daaronder, daar kun je dus niet in. Ik dacht dat je daarin zou kunnen, maar helaas niet. Nee. Ofwel... Doe maar wel. Ja, want daar kunnen we ook nog... Oké. Andere kant van de kist. Een rot. Joepie. Het is de beginnerswapen van Zelda. Mocht je dat afvragen. Echt, wat een leuke items vinden we hier. Kunnen we hier ook nog verder omhoog? Nee, ik wil hier verder omhoog. Nee, dat mag niet. Oh.
Oké, volgens mij is dit een van mijn lievelingsplekjes hier. Dit is echt lachen. Als je hier naar beneden gaat. En je komt hier bij deze deur. Dit is raar. Laten we hem onderzoeken. Laten we er tegenaan duwen. Laten we er tegenaan kloppen. Wie is daar? Nee, laten we er even over nadenken. Als ik nou eens... Nee. Laten we er nog een keer tegenaan. Hallo? Nee? Misschien duwen? Tori, stom ding. Laten we iets drastisch proberen. Kamehameha! Het is totaal niet hoe dat de Kamehameha werkt, maar goed, dat maakt niet uit. We kunnen dus nog een keer die kick doen, maar we kunnen ook even uitrusten van... ik snap er helemaal niks van. En dan ga je aan de zijkant van de deur staan van... Tadaa! Die vind ik zo komisch gemaakt. Maar goed, op het moment dat je dat dus hebt gedaan, zie je dat er onder een deur open is gegaan. En dat ruimt ook nog eens een keer op een of andere manier. Maar goed, dat is niet de reden waarvoor dat we... Dat wou ik alvast open hebben. Maar er is één ding wat ik eerst wil doen. En nou hoop ik niet dat ik een hele domme fout heb gemaakt. Jawel, ik heb een hele domme fout gemaakt. Gasp. Je lot, Sleepy. En ik heb gewonnen. Zie je hoeveel tijd dat je verliest om samen te werken met anderen? Dus heb je al uitgevogeld hoe dat je de zegel moet breken? Kijk naar die muur. Misschien kun jij het wel uitzoeken. Maar dat maakt mij helemaal niks meer uit. Wat bedoel je? Ik heb mezelf bewezen. Ik hoef niet meer jou rond te volgen en alles. De volgende keer wanneer dat we elkaar weer tegenkomen, zijn we misschien vijanden. Later. Wat een eigendunk. Ik kan hem niet geloven. Dat is zijn manier. Ik kan hem niet veranderen. Laten we doorgaan. Alsjeblieft zeg maar dat ik heel eventjes naar mijn equipment kan. Zeg alsjeblieft ook even naar mijn... Oké, gelukkig. Wat je wil doen namelijk is, je wil zo snel mogelijk alle wapens weer naar het sterkste wapen toe brengen. Even kijken. Leroy, hoeveel heb jij nog nodig, Prem? Lifestrike. Hoeveel verandert eigenlijk bij jouw aanval? Dat is behoorlijk. 30. Ja, we moeten toch die lifestrike leren, dus... Laten we maar zo doen. Want er komt namelijk een boss battle. En... Die doen wij mooi in de volgende... Nee, ik ga geen cliffhanger geven. Goed. Laten we eens even kijken. Er is iets op geschreven. Mijn kracht is achter een tornado. Is beschermd achter een tornado. Oké. Laten we eens even kijken. Deze ook. Mijn kracht is bovenop een brandende berg. Een vulkaan dus. Of iets in die trend. Oké, laten we eens even kijken. Deze die is... Mijn kracht is beschermd onder het water. Omringd door de aarde. Maar we zitten niet op aarde, we zitten op Gaia! Maakt niet uit. Laten we weer eens even kijken. Deze betekent dus, even kijken, deze die is op een schuddende grond. Aardbeving dus ergens. Oké. Goed, daar zullen we wel iets mee moeten. Nou, ik denk dat we hebben waar we voor kwamen, dus laten we gaan. Je was eigenlijk best wel lang aan het staren naar die spiegel. Dus zat er iets interessants in? Zoals Hilda zei, deze dingen op de muur zouden wel iets hebben te doen met die zegel. Ik weet niet waarom dat we het nog steeds een zegel noemen, maar het is een zegel. Maar laten we daar later over nadenken. Laten we hier weggaan. Spiegels. Terug naar mij. Wie is daar? Energy is gebroken. Energy naar Terra. Hoe durf jij in de weg te staan van Terra's meesterplan? Wat is dit? Mijn naam is Tarka. Plaats mijn spiegels terug.
Weet je, je moet eigenlijk alsjeblieft zeggen wanneer dat je voor dingen vraagt. Sukkel, je zult er spijt van krijgen. Oké, ik vind het eigenlijk wel leuk. Hoe denk ik er gewoon zo van? Ja, je moet eigenlijk, ja. Goed, dit is dus een monster battle. Oftewel, Zeepie gaat weer stealen. Zelda gaat weer healen. Nou, op zich denk ik niet dat deze nou een probleem zou worden, aangezien dat wij al heel erg veel... Mensen die Chocobo Cyclops hebben wij zoveel sterke dingen geleerd, dus de bazen zijn nou op dit moment eigenlijk een beetje een lachertje. Zeker deze. Blizzaga, I don't care. En doe jij maar gewoon aanvallen. Doe jij eens even kijken, wat zullen we met jou doen? Doe jij maar een flare, vind ik leuk. Doe jij maar even iedereen healen. Hoezo doet dat niks? Hoezo? We hebben net... Bij een baas was het zo... Zullen we daar nou in vergist? Niet dat het echt uitmaakt, maar... Blijkbaar heb ik me daarin vergist. Blijkbaar moeten we hier nog steeds onze zwakke wapens hebben. Zodra ik even mijn zeepje proberen zodra dat we alles gestolen hebben, dus... Dat is het nadeel. Oh, hij gaat... Oh, nou is hij compact. Ik wil hem alleen maar raken met magische spreukjes. Nou ja, dan hoeven we ons flare. Kijk, want dan gaat het counteren, geloof ik. Nou ja, we kunnen gewoon flare gebruiken, dus... doe maar even een stieltje. Ik ben een bal. Joepie. Nee, moet je kijken hoeveel flare dat wel niet doet. Zo, geef je een ramp voor zijn rom. Weer niks kunnen stelen. Nautilus, Bandit is al geëquipt. Ik wil mee kunnen stelen of door niet. Oké, makkelijk omdat ik aan de beurt ben. Oké, we hebben een Orgicalicon dinges. Is dat niet een zwaard of zo? Ik weet niet. Maar even protect. Ik heb een idee. Als jij nou eens eventjes Minor Strike doet. Gewoon voor de lol. Voor de shits en giggles. Oké, okay, hij is weer open. Nou. Doen we er nog een flare tegenaan. Waarom ook niet? Ik ben gewoon meer aan het spelen met dit gastje. Als dat ik echt zoiets heb van... Oeh, dit kan gevaarlijk worden. Dat ik er zelf aan zit te denken van... Kom, laten we er een summon tegenaan gaan gooien. Maar ja, we moeten stieren. Als hij nou niet dood is. Nou, geluk. Wauw. Je bent zo intimiderend. Serieus. Door jouw poep ik 7 kleuren. Ik wil, het moet er eerst verzinnen. Ik wil, doe jij eens even focussen. Doe jij eens even focussen. En wij blijven nog wel even stealen. Dit kan wel heel eventjes duren, dus ik doe niks anders dan alleen stealen. En doet hij iets interessants, laat ik het zeker zien. Metro Claws. Oké. Okay. Hebben we nou ondertussen alles? Ik ga heel even kijken, nog eventjes een steal te doen. Doe jij maar heel eventjes weer iedereen healen, omdat we hebben hier gewoon echt een waiting game zitten spelen. Ja, ik heb hem silence gegeven, omdat ik verveelde mij eigen, dus ik probeerde gewoon silence en blijkbaar werkte het. Dus, oké, okay, hij heeft niks meer. Mooi. Dan is het eerste tijd voor de Tauler om als eerste aan te vallen, want hij heeft heel veel focus gedaan. Dus daar gaan we mee beginnen met een hele mooie flare aanval. Sword magic. Water. Jij valt gewoon aan. Kijk hoeveel dat het doet. Misschien de maximaal omdat we zo vaak gefocust hebben. En... Nee, 999. De Tauler heeft hem als eerste. Wow. Dat is awesome. Dat is de meeste schade die je kan doen in het spel. Er is geen manier om daar overheen te komen. En ja, je moet hier inderdaad wel... Ja, je zwakkere dingen hebben. Maar gewoon dat hij dat nog overleefde, zeg. Wauw. Nou ja, maakt niet uit. Ik heb nog wel wat andere skills. Green Machine. Doe het even meer. Dus, maar volgens mij is het voorbij. Ach. Eén keer. Hij heeft één keer 9999 gedaan omdat hij zo vaak gefocust heeft. Maar 9999 is echt de maximale schade. Er is geen manier om in Final Fantasy 9 overheen te komen. Oké, okay, Lifestrike is geleerd, Bahamut is geleerd en Zeepie leerde ook iets, maar ik weet niet precies wat. Krijgen er toch geld voor, we krijgen geen experience omdat het is een boss battle. Zoals altijd, zoals we altijd hebben gehad. Eén is alles, alles is... Oh, één is alles, alles is één. Je zult de zegel nooit breken. Oké, okay, ga dan maar weg. Eén voor allen en allen voor één. Nou, dat is makkelijk te onthouden.
Goed. Dus laat ik maar heel eventjes gelijk weer even de dagger equippen voor hem. En even kijken, jij hebt de garnet nou geleerd. Dus kun je iets nieuws leren? Oeh, wat was dat? Boost. Boost is heel handig. Wat is dat? Autolife. Extension, ribbon. Wat is dat? Concentrate. Ik denk dat ik jou boost even kan leren. Ja, fairy earrings. Maar dat waren net angel earrings. Dat niet helemaal. Volgens mij had... Zou nu die misschien of zo? Nee, ik wil. Jou willen we eventjes gelijk jouw nieuwe zwaard geven. Shock and Thunder Slash. Die zal wel heel erg krachtig zijn. Tenminste, dat denk ik wel. Maar dat weet ik niet zeker. Goed, maar we hebben nou die baas verslagen en daarmee wil ik het eigenlijk laten in deze aflevering. Dus heb je een leukste momentje, laat weten in de reacties. Als je daar tijd voor hebt, heb je vragen. Laat weten als je daar tijd voor hebt in de reacties. En laat een like achter als je daar tijd voor hebt. Ik hoop jullie morgen allemaal te zien. Morgen gaan we dus zo snel mogelijk het kasteel verlaten. Misschien komen we Destiny er nog tegen, weet ik niet. Hij verwijst dat hij was in deze aflevering. We zullen het zien. Ik dank jullie voor het kijken en ik hoop jullie allemaal te zien bij de volgende aflevering van Let's Play. Final Fantasy 9. Bedankt voor het kijken jongens. Doei!